Grutte Erenfestival is een festival vol kunst, cultuur, wetenschap. En dat gaat eigenlijk over de thematiek van de Romte. Dus alles wat er te dwaan en te zien is, dat is in thematiek van de Romte. Na een succesvolle eerste editie wordt het Grutte Erenfestival in Buren dit weekend voor de tweede keer houden. Maar hoe is dit idee eens ontstaan? Ja, we wien hier 2 juli met een voorstelling. En toen dachten we, wauw, die scooters zijn super magisch. Iedereen kent ze, maar geen iemand weet eigenlijk wat het precies doet, of de meesten net. Dus we dachten, eigenlijk is het best wel vet om een festival hier te organiseren. Oer de Romte, maar dat als decor. En in Marsat bestaat dit hier 50 jaar. Dus zij zijn als nou geerwerkje, dan hebben we en een festival en op steun de Ierpendij van in Marsat. Dus zo kwam het idee. En wat wil je hier eens mee bereiken? We hopen eigenlijk dat mensen verrast rijden. Dat ze hier komen en denken, wow, ik ga iets zien wat ik nog net eerder zien heb. En naast dat de bezoekers wel kan binnen, dat er een heel soort mensen mee. Dus we willen vooral een plek wijzen waar mensen een podium voor bijvoorbeeld de muzikanten die mij toch alle jongen, maar ik van band die mij spelen, voor mensen om jou en die mij denken, mij helpen. Dus eigenlijk echt mij elkaar dit festival te bouwen. Een mooi vooruitzicht dus. En ook de vrijwilligers sjuggen er bot naar uit. Er is net een oorfestival precies zo. Het is net een festival van, nou laten we het dus doen zoals alle andere mensen het doen. Nee, het is gewoon, oh wat is leuk. Oh dit is leuk. Oh dat kennen we doen. Oh dat is ik leuk. Oh dat ken ik doen. En uiteindelijk wordt het een hele verzameling van, oh ja dat is leuk hè. Nou, sure om die hinnen. Het is eigenlijk al het plak, weet je, binnen. Just de jongen wie en wie ik. En die is de generale repetitie. En dan komt Elon Musk met het satelliettreintje ik nog voorbij. Dus eigenlijk is hier niks. En toch gebeurt er van alles. En dat is juist het mooie. Dus die had een vol programma op de planning. Maar wat is nou eens het hoogtepunt van het festival? Hele volle, maar ik denk toch wel de ruimtesafari. Want dat is best wel uniek. Want er doen 4 muziekverenigingen uit de regio om mij. Van de federatie van voormalig Kolmelaan. En dat zijn een stuk of 50, 60 muzikanten en spelers uit de omjouwing. En dan gaan de mensen echt op ruimtesafari naar de Zwarte God, naar het heelal, naar de maan. En dat is echt uniek. Dus daar zie ik heel bot naar uit. Nevens de organisatie binnen er al wel ideeën voor eventueel een volgend festival. Maar of dat slagje zil is nog even zo afwachten. Dit weekend kunnen mensen in elk geval genieten van de tweede editie, die het om het meest einde wordt.